Bjem binnen belangrijk voor de natuur. En daar weer Janine Nicolai uit zijn mar het wel mee eens. We hebben eigenlijk te veel gras voor onze paarden. Onze paarden kunnen er niet zo goed tegen, dus die krijgen het niet allemaal op. Het land is te klein om te hooien. Dus dachten we, dan gaan we het een andere bestemming geven. En dan doen we direct iets goed voor de natuur, voor biodiversiteit, voor andere kleine zoogdieren. En zo kunnen we hier eigenlijk een paradijsje maken wat niet alleen voor de mensen en de paarden mooi is, maar ook voor de natuur. De actie van Meer Bomen Nu, dat is om 1 miljoen bomen dit plantseizoen in de grond te halen. En dat doen we met zaailingen. En die zaailingen halen we overal uit de natuur. En die delen we uit, gratis, zodat iedereen bomen kan planten. Paarden die vinden de bladeren en de takken lekker. Dus als ze wat groter worden, dan kunnen die er ook wat van snoepen. Dus zo heeft iedereen er wat aan. We moeten met z'n allen de schouders eronder zetten en meer bomen planten. Dat is goed voor biodiversiteit, dat is goed voor klimaatadaptatie en dat geeft handelingsperspectief. Want je wilt toch zelf ook wat doen. En dit is een hele laagdrempelige manier om mee te helpen. Sociaal en ook nog gezellig. Want ja, op zaterdagochtend in het veld met z'n allen, wat wil je nog meer?